Importante. Het is echt belangrijk. Dus, ik wacht even dat het live gaat, dan begin ik met het. Oké. Geen vrede hier, geen vrede. Geen vrede, geen vrede, geen vrede hier. Geen vrede. Geen vrede, geen vrede, de aarde wacht zo lang. Er wordt zoveel verleid in de mensen. Oké, eh, oké, oké, werkelijk cloud. Yes. Ok, nós vamos começar com palavra de oração. Beleza? Para Santo, nós temos anche dato que nós por join junto a como romano e nós também estudiamos um tema, Senhor, que praticamente quase nós não discutimos mais, mas é importante. E a nós, Senhor, de estudio a noite, Tata, nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Ok. Um, deze is het thema nummer 6 Deze is thema nummer 16 in de serie. in de serie Nós temos noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação. van verloving, nee, verkering, huwelijk en scheiding. Juist. Então, de me, essa aqui é gewoon, a weet gewoon is een base. Vandaag geef ik de basis. Juist. Dus het thema mes meeting trap, pero no de PowerPoint. Ik heb die thema zelf klaar, maar niet in de PowerPoint. Juist. Dus al met de is 13, ñapa, dus espero se 13, is sólido mes. Vanavond doe ik alleen maar een klein beetje van de sluier omhoog. Juist. Ok. Sim, esse aqui é um tema, meu irmão. Você vai deal over joias. We gaan vandaag over sieraden hebben. Juist. Kiko, Bijbel de Bisa in quanto de joias. Wat zegt de Bijbel over sieraden? Juist. Pessoal, não sabe que door com nosso estudante tema de noviazgo matrimônio. We weten dat doordat we het thema van verkering en huwelijk aan het bestuderen zijn. Juist. Não sabe que joias também é parte de je. We weten dat sieraden ook een deel daarvan is. In que sentido? In welke zin? Ora que bij verloof voor een dame. Wanneer je met de dame gaat verloven, Wat regalen? wat geef je als cadeau? Een eentje, een verloofring. Juist. Een verloving. Então, hora de casa, na creche of gemeente. Oké, que we regalen uiteindelijk, ribe dia speciale. En op die speciale dag van de huwelijk, dat geef je aan haar bij de gemeente of bij de kerk. Juist, een trouwring. Een trouwring. Oké, dus verloofring, trouwring. Dus we hebben verloving, we hebben trouwring. Juist, dus gooi staan met de comfort ding en zonder. Dus sieraden komen ook voor in deze zaken. Juist. Of, dan sabi ko tiene abaya sinalew. Of we weten dat mensen zo ver zijn gegaan. Na prik hasta in number die dan vrij eigenlijk. Een minder van een kurbe. Dat ze de naam van hun vriend of vriendin op hun lichaam had getatoeëerd. Juist. Maar eso tiene abaya sinalew. Er zijn mensen die zo ver gaan. Oké, dus je pergunta de bira eure e Kiko Bijbel de bisa in quanto die sakinan.
Dus het vraag voor vanavond is, wat zegt de Bijbel over deze dingen? Ja, está oké pamiting een rentje die een verloving? Is het goed dat ik een verloving heb? Está oké pamiting rentje casamento? Is het goed dat ik een trouwring heb of draag? Of, ja, sim, of een tatuaje con nombre de mi casari waje, riba mi chest of riba mi brasa. Is het goed dat ik de naam van mijn man of vrouw op mijn arm of op mijn borst getatoeëerd heeft? Ja, sim, zo kongo wij bim wat de bisa wel te dingen ta. Esta carne di mi carne, dus mi potato su nombre in mi curva. Je zou kunnen denken van ja, hij of zij is van mij, het is vlees van mijn vlees, dus ik ga haar naam op mijn lichaam tatoeëren. Ja, is toch nos een bij divorciados, ons se comprende cava cu nos te casate in morto. We gaan toch niet scheiden, want we hebben begrepen dat we getrouwd zijn tot de dood ons scheidt. Dus mi tatua numa in number di J, riba mi curva. Dus ik ga haar naam op mijn lichaam tatoeëren. Als kiko Bijbel de bise, por die mag kiko dos te pensa. Wat zegt de Bijbel hierover? Kan het, mag het, hoe denkt God hierover? Oké, nos te bij studie say we. We gaan dat vandaag bestuderen. Dus, por nos para que tu riba joyas, Als we stilstaan bij sieraden, onder nos te bisti joyas. waar dragen we de sieraden normaal? Algo interno of externo. Is het iets, dispensa aqui que eu estava lá Interno of externo. Oh, ding of pafo. Sim, juist. Ja, wat kiko romano te pensa. Wat denken jullie hierover? En de bisun ko kawa king, pero mi que sowieso van ons join junto de studie. Iemand heeft hier al wat gezegd, maar ik wil dat we sowieso het samen doen. Ja. Je pregunta está otra vez, Steven. Joyas, algo interno of externo. Sieraden, is het iets innerlijk of uiterlijk? Oké, meteen externo, de eens. Ja, te fácil. Ik hoop papa eens een meer budget. Ze gooien sowieso de extern. Nou, makkelijk. Je hoeft niet eens over na te denken. Sieraden zijn sowieso aan de buitenkant. Yes. Extern. Correcto. Armband, rinchi dede, piercing, tatuaje, het wordt extern. Armband, ring voor je vinger, piercing. Ze zijn allemaal extern. Ja, oké. Bangwa kon rato kom in Genesis 3. We gaan even kijken op Genesis 13. 1 tot en met 7. Siguro mango is 1 tegen 4 en de 1 is 5 tegen 7. Als iemand vers 1 tot en met 4 kan lezen en de andere van 5 tot en met 7. Genesis 3. Dus Stefan, u kan het in uw eigen vertaling volgen. Correct. Of als Steven dat ook wil lezen in het Nederlands, kan ook. Kan je ook meedoen in die zin. Genesis hoofdstuk 13, vers 1 tot en met 7. Hoofdstuk 3. Oh, 3. Juist. Oké. Hoofdstuk 3, vers 1 tot en met 7. Juist. Oké, Turo Mango, ¿qué le sé? Sí, sí. Mi querida, sowieso die 1 te 4 of zo, niet zo? Oké, dat bom. Così, 4. Nuro Mandre is die 5 bij shit. Bom, is goed. Genesis 3, 1 te visa. Agora e culebra estava mais astuto que tur outra bestia de sabana que o Senhor Deus atraja. E ela disse... Ana, dinos, ve Dorato. Nelly, bo, Mike Tabri. Oh, sorry. E ela avisa a mulher. De verdade, Deus avisa, você não mais come de nenhum palo de errofi. E a mulher avisa a culebra, de fruta de palo não de errofi,
nos por come. Maar die fruta die e palu, kuta queda mei, y di e hofi, Dios avisa, boso no mester come DJ, ni mishikune, pa boso no muri. Hey, Y Y e eco cole, lebra avisa emue, seguramente boso lo no muri. Pa sombra diosa ku e dia ku boso come DJ, boso wowo lo abre y boso lo ta manera Dios conociendo bon y malo. Ora ku emue amira ku e palo tava ta bom pa comida, e ku e tava ta delícia pa vista, e ku e palo tava ta desejável para a gente vira saber, ela coge de sua fruta e a come. E ela dona seu esposo também, que estava junto com ele. E ela come. E ora ei voa de nan turdos a abrir, e nan tabata saco, nan tabata sunu. Anto nan a cose blach de figo, pegar na outro, e atrás, lantera panang mes. Brother Stephen T. 8 of 7. 7. Bom, Zeker, amen. Ito po. Ori, okay, dus nanatra kiko natra. Spel ke aplikasyon nga. Lantera. Wat hebben ze toen gemaakt nadat ze had gezondigd? lantera. Yes, dus Lantera. soorten die panja, een soorten die, Ze hebben schorten gemaakt. yes, een Ja, kogel te smart. kopen. Pregunta, Iets dat bedekt. yes, pregunta. Vraag. E cosco nangatra keta interno of externo? Wat ze hebben gemaakt, wat is het? Intern of extern? Externo. Yes, ok. Nós temos ponto. Ok? Dus abo, e pergunta tá euri de dos. De tweede vraag is, Adam com Eva, se nós pensamos, não tem adorno que sei, não? Para esse momento aí. Adam en Eva, hebben ze voor dat moment een versiering om? Ok, mas tem não? Que mais está de acordo ou não de acordo? Nee gehoord, wie meer is akkoord of niet akkoord? Adam de Tirencho Rea, het tem goeie. No, brother. No. Had Adam oorbellen en andere sieraden om? Adam a casa com Eva, het Tirenchi casamento, Bijbel de Bisa. Tu não mango de um texto para mim? Heeft iemand een No. Bijbelse tekst waarin staat waar Adam met een ring was getrouwd? Não é nem põe texto para mim? Kan iemand de tekst voor me vinden? Ok. Ok, dus maar compreenderen que num roman não por aí um texto que demonstra que Deus eigenlijk habis een referentie. Você tem ouro, toch? Dat tem ouro de tempo aí. Ik heb begrepen dat God tegen niemand had gezegd: breng een ring toen hij Adam en Eva trouwde. Er was er goud die tijd, toch? Sim, toch? Dat tem plata. Er was ook zilver. Ok. Pero ok, dus nós não por aí nenhum texto da Bíblia que demonstra que Deus a casa não corrente of que Adam de tirente, Rea e Eva também, armband. Dus we kunnen geen tekst in de Bijbel vinden dat God Adam en Eva had getrouwd met een ring of Eva had oorbellen of een armband. Ok. Pero si nos mira de Génesis 3:7, Maar wat we wel kunnen zien in Genesis 3:7, Adam y Eva atraja algo externo a tapa na sunu. dat Adam en Eva iets extern had gemaakt om hun naakt te bedekken. Ok, dus na nota tinha, dat trana tre. Ze hadden dat niet, ze hadden het gemaakt. Ok, kung nantawa da promento. Hoe Bijbel. waren ze daarvoor dan? Miembro por ese, Génesis 2:25. Kan iemand het voorlezen? Genesis 2:25.
Ja, Steven. Elizabeth. Elizabeth. Esta vez de noche. Y el hombre y su esposa, todos estaban sunu y no estaban sin vergüenza. Ok. Dus, te ainda, aqui então, para me picar, não estava de sunu 5 etapas. Tot nu toe voor het zonde waren ze bloot zonder een schot. Para que sim, não tem. Maar wat hadden ze wel? Ok, maar tem ninguém de dizer, gava, só de dizer, de glória de Deus, Romano de eens. Ze waren bedekt met de glorie van God. Ok. Dus, ora picar dentro, Genesis capítulo 3. Dus toen de zonde het wereld binnentrad bij Genesis hoofdstuk 3. Gente ora atra algo externo para tapar não sunu. Toen had het mens iets extern gemaakt om hun naakte te bedekken. Dus, parte externo tem te ver com o que eu. Dus die externe gedeelte heeft met wat te maken? O picar, juist. Met zonde. Juist, mas uma não estava de sunu, sem vergonha, ou não de sunu, pero sem vergonha. Ze waren naakt, maar ze hadden geen schaamte. En nu zijn ze bedekt vol met schaamte. Ok, bueno, dus, punto tá na blaadje de figo como vestir para tapar não sunu. De punt is dat ze met de vijgenbladen schorten hadden gemaakt om hun naakten te bedekken. Okay. E Deus assim como resposta, so. Wat heeft God nu gedaan als antwoord daarop? Ok, versículo 21, Of Genesis als 3. reactie daarop? Vers 21. Sino Senhor Deus arrase e rombo a 21. Sí, 21. Deus? Génesis 3, 21. Sí. Y Señor Dios atrás vestir de cuero para Adán y su esposa y avistinan. Ahora el Señor Dios avisa, mira, el hombre habrá manera de Dios, conociendo bom y malo, y ahora él no saca su mano por mi palo de vida, también come y viva para siempre. Ese Señor Dios a mandé va por mi hijo. No, tengo 21 meses. Ok, dus Deus atrás. Señor Dios atrás vestir de cuero para Adán y su esposa. Ok. Dus ook também tem tratamento de algo aqui. Dus God heeft wat gemaakt. Dus er is hier ook iets makend bezig. Juist, ok. Dus nós mira Deus wanneer we zeggen, atraha bisti. God heeft een kledij voor hun gemaakt. Ok. Ban reverse, ban back ook. Oké, we gaan terug. Nós ainda vai ler essa tour, pero Genesis capítulo 1. We gaan niet alles lezen, maar in Genesis hoofdstuk 1. Ok, bang voor mij ook. Kiko Dios atrai pro meu dia. Ga samen met me kijken, wat heeft God de eerste dag geschapen? Ok, versículo 3. Kiko Dios atrai. Vers 3, wat zegt dat? Luz. Luz. Lagati luz. Nee, laat er licht zijn. Ok, Dios atraha luz. God heeft de licht geschapen. La papia la binexistenza, die forma. Hij heeft gesproken en het komt tot bestaan in die vorm. Ok, dos. Hierdie 2 dias. Kiko passa. 2. Kiko. En de tweede dag, wie heeft wat gemaakt? 6, versículo 6. Vers 6. Lagati un firmamento me mei di awa nang ilage esise para e awa for di awa nang. Ok, dus, prome, luz, Dios atrás, la papia, la binexistencia. 2, firmamento. Dus eerst had God licht gemaakt en 2 heeft God de gehemelten gemaakt. Pergunta, até assim na leu. Adam atrás luz, ele atrás firmamento. Vraag tot zover. Dios. Had Adam licht of de gehemelten gemaakt? Sanda de ainda tem mes, te petrei. No, precies. Laat staan dat hij dat kan gaan maken. Ok, tremendo. Die 3 dias.
Kiko nate, kiko Dios atra. De derde dag, wat heeft God geschapen? Ok? E di tres. Que bueno. Firmamento de dos. Ok, sí, no sé si vai. En de 9, toch? 9, no se pasa 9, vai. Ok. Yes. Ok. Agora, nós vamos ter aqui, não? Para o que se trata de pide aqui. Nós vamos lezen Genesis quem atrata kos. Uiteindelijk. Dios. We houden Dios. tot zover. Als we Genesis 1 lezen, wie heeft alles geschapen? Dios. Dios. God. Primeira pergunta tá, Adam e Eva atraa algo desse simang de criação? En dan is de vraag, had Adam en Eva wat gemaakt in de scheppingsweek? No. Nada tem arte e parte dentro? Hadden ze No. deel of enige deel in de schepping? Nee. Ok. No. Dus, tu lo que guardo crea a bindi Dios. Dus alles wat Amen. was geschapen, die kwam van God. E não tem nada de gente envolvida je. Er zit niks van de mens inbegrepen. Ok. Vamos aqui princípio. We gaan nu de principe bekijken. Ok, dus agora em versículo 7 de Gênesis 3. En dan zegt vers 7 van Genesis 3. Nós lemos hoje. We hadden het net gelezen. Que conhece na traha lantera panames. Wat hebben ze gedaan? Ze hadden schorten voor zichzelf gemaakt. Ok. Dus que hora gente atrai algo? Prome o picar ou depois de picar? Wanneer Después de pica. wanneer heeft de mens wat geschapen? Voor de zonde of na de zonde? Antwoorden zijn na de zonde. Yes. Que men promeco picar, gente não me será nada. No. Dat betekent dat voor de zonde had de mensen niks hoeven te maken. Dus o truco estava perfeito. Want alles was perfect. Que men não tem nada de añadir, botar fogo, quitar, plak, botar. Er was niks dat je bij moet zetten, eraf moet zetten, eraf moet halen, bijplakken, afknippen. Zo die kom. Truco estava perfeito. Waarom niet? Omdat alles perfect waren. Ja, is essa maneira sana de visa, Deus estava de suprir toda a necessidade. Nan de caso de Adam e Eva. Zoals Sandra zei, God voldoen al die behoeften van Adam en Eva. Ok. Dus, o tratamento de algo, de gente, a bem después de picar. Dus dat de mens wat heeft gemaakt, dat kwam na de zonde. Ok. Pergunta. Kiko realmente Adam e Eva? Ok. Kiko Adam e Eva tá tratando de com e ora e aqui não. Ora na tra e disti. Wat probeer Adam en Eva mee om te gaan in dit, wanneer ze de kledij had gemaakt? Kiko não quer tapa eigenlijk. Na vergüenza. Wat wouden ze verbergen dan? Ok. Hun schaamte. Ja, snelle die naam vergüenza Kiko mas? Nella zei de hun Nou, sim, schaamte, wat meer? Pica. Picar, ok. Ok. Vergüenza, picar, ok, great. Schaamte, zonde. Ok? Pues essa que te promecos que o Bijbel te registrar com ele de trás batera. Algo para tapa não vergüenza, não picar. De eerste ding dat de Bijbel heeft geregistreerd dat de Bijbel heeft geregistreerd dat de mens had gemaakt op de aarde is iets om hun zonde te bedekken. Ok, dus algo para não sentir na mes, mas melhor. Iets om zich beter te kunnen voelen. Algo para não poluir back. Iets dat ze weer kunnen pronken. Juist, maar zo, para bom, promena dat tinha glória de Deus. Want eerst hadden ze de glorie van God. Cinco não me será nada. Ze hoefden daar niks te maken.
Trawogu na perde se nan a make-up. En nu dat ze dat had verloren, nu hebben ze iets anders gemaakt. Yes, make-up. Para den speel make-up. Oh, daar hadden ze zich opgemaakt. Juist. Blusje karantiek, ze kara in de inke de bom. Even een beetje kleurtje op het gezicht zetten, want het is niet meer goed gebleven. Juist, we moeten met de sintimi maos, met de sintimi ne cabrito. Want ik voel me lelijk. Ik voel alsof ik op een geit lijk. Dat zijn aan de wijze, wat kennen we ne cabrito? Zeggen ze dat niet zo? Dat je net op een geit lijkt? Zie we nog die rentje? Als je geen ringen aan hebt? En toch, wat ik kwam met team bij, kies die romanen op bisse, zei ja, we nooit. Ora bo sali simbo rentje of simbo cadene, balubide, como de sintigo. Dingen tempo na ja. Misschien kan een zuster dat zeggen. Vroeger, voordat je bekend was, als je het huis verlaat zonder je oorbellen en je kettingen, hoe voelde je toen? Maar é um cabrito. Ja, en je mist iets met dat bier bij Kaasberg. Juist. Net als een geit. Pero Brasil, Ik mis wat, dus ik ging terug naar huis. Yes, admira, dat quero pero avisar. Brasil, frade de que vai que mira cabrito corrente, a você diz, Sim, é cabrito. Sei, nem da bem pondra. Ja, Ja, maar ik werd me ooit gevraagd, heb je een geit gezien met ringen? juist. Nou, dus Steven zei, ja, dat wou ik ook gaan vragen. Ja, Eu quero avisar, a mim não estava a sentir nada, mas a mim nunca estava a gostar de vestir gente. ja. Dat ene is Ja, dus Sandra zei, zij voelde niks, want ze vond het nooit leuk om oorbellen te dragen. dat ene is team, gooien de party no. Dat wat is in die woesunu. Er zijn mensen die heel erg veel van de sieraden houden. En als ze ze niet aan hebben, dan voelen ze zich bloot. Ja, en dat is raar, want Nanta poneu bisie foi na nascimento, dus Juist. foi na baby. Ja, Monsama mi jong. Juist. juist. Dat is raar. Want ze laten je die ringen dragen sinds je baby, dus je weet het niet beter. Correcto. Juist, admira. Even, antes tendência de avisar, tá ventista vai virar. Dat zien we niet tato bisami. Ibisa bakere mne cabrito si. Broeder Steven, ze hebben een tendens dat ze je vragen van ben je Adventist geworden als je geen ringen aan hebt. Ja, zo zegt mijn vader tegen mij, zeide mijn vader ook tegen mij. Maar je is wel als een geit gebleven. Pero hopi ende nanta bisabu ta meta enan ta reconocer adventista nanga. Sí. Veel mensen zeggen dat ook. Sieraden aan hebben, daaraan werden Zevendagse Adventisten herkend. Juist. Als we goed kijken, zijn de geiten die met zo'n ding om zijn hals lopen. Juist. Agora, sowieso, manema business aqui is basis. Sowieso, zoals ik al had gezegd, dit is de basis van de les. So, ornos bij mas diep tinge. Maar wanneer we dieper gaan in het les, In outro les, in een andere les, bij connecte que santuario. we gaan het met de santuario verbinden. Juist, dus met de heiligdom. Juist, dank u wel broeder. Met de heiligdom verbinden. Juist. Je vindt die tempo. En het einde van de tijd. Correcto, que men stay tuned bij zijn. Dus wij echt connecteren op een fijn tempo dingen koken. We gaan het echt samenvoegen, zodat je de eindtijd in dit kan zien. Oké. Agora, dus, gisbam bij rato. En nu, we gaan even terug. Dus de vergüenza in een culpa of pica apon in een traum, dan panje die blaadje die figo. Dus door de zonde hadden ze schaamte en schuldgevoel, waardoor ze een schort had gemaakt. Oké, agora. Dan in Zacarias capítulo 3. We gaan even kijken in Zacharias hoofdstuk 3. Versículo 1 tegen 5.
vers 1 tot en met 5. Oké, qual é o princípio aqui de Gênesis 3 de mente? Met het principe van Genesis 3 in ons gedachten. Ok. Que que nós te trove? Vergüenza, culpa. Zacarias quando? Net die 3 punten. Weer gevoel, schaamte, schuldgevoel. Zacarias 3. Zacharias, hoofdstuk 3, vers 1 tot en met 5. Juist. Ok. Opa, mas ele participa por isso, de 3, de isso de 4 de 5. Zodat meer mensen mee kan doen, kunnen 1 tot en met 3 lezen en andere 4 en 5. Juist. Ja. Zie je? Zacarias, se você tem Bijbel Santo, página 905. Ahora Zacharias, en el mostrami, somos sacerdote, Josué, para delante de el ángel del Señor. Y Satanás para na su mão direita para acusar. Y Señor avisa Satanás, Señor repreendemos Satanás, de verdad, Señor, quem de Axcoe Jerusalém, da repreendemos. Nota pida palo, sacar for de candela e saquita. Yes, versículo 4 de 5. 4 te bisa el apapia ku esnang ku tava tapara sudilanti bisando kita e paña nan susti for di su culpa. E la bolbe bise, mira, mi akita bo iniquidad for dibo y lo mi bistibu ku paña di fiesta. Ok, tremendo, não? Só algum princípio aqui, não? Deus que é sumo sacerdote de Timbesti, panha com? hebben we hier een principe hier gezien, waar de hoogtepriester aanhaalt, kledij met Sushi. Ok, panha Vuile kleren. Juist, vuile kleren. Ok. Anteriore, Kiko Dios me strasse trove? Versículo 3, versículo 4. Hij had vuile kleding en wat moet God nu weer doen? Pistinang ku paña di fiesta. E paien Schone sushi kleren voor aantreden. curva. Schone kleren, juist, panha limpa. Ok. Paien limpo. Bamberg of Genesis 3, 21. Ga terug naar Genesis 3, vers 21. Nou, aqui princípio. Dan gaan we kijken naar de principe. 3, 21, Genesis. Genesis 3, hoofdstuk 3, vers 21. Hey, lesele, muende. Y Señor Dios ha travestido de cuero para Adán y su esposa y ha vestido. Ok. Dus, tanto de Zacarias 3, 4 y 5. Dus zowel in Zacharias 3, versen 4 en 5. Y Genesis 3, 21. En in Genesis 3, vers 21. Que Dios hace? Wat had God gedaan? Dios cambia en vestir. Had God een kledij veranderd. Wisseld. Juist, que men die blaadje die figo guna trake tava teori. Panha com? Die kledij van vijgen wat ze toen had gemaakt. Wat was die? Panha sushi. Juist, panha sushi. Die was dan vuile kleding. Até panha e mes geworden kita. Senta sirvi. En die kleding moet weggehaald worden, want die deugt niet. Juist, je hebt gewoon een adorno, pero in de sirvi. Het is alleen maar een versiering, maar die deugt niet. Nos mister, waarom bestieke justitie di Cristo. Wij moeten gekleed worden met de rechtvaardigheid van God. Juist, maar mire, anto oké. Agora, dus que panha sushi. Nou, nu met die vuile kleding. En dat tinha vestido, toch? In versículo 7 de Genesis 3. Die hadden ze aan kunnen zien in Genesis 3, vers 7. Pero a pesar de nada tinha vestido, que passa in versículo 8? Alhoewel ze dat aan had. Wat is gebeurd in vers 8? Kinasi. Wat hadden ze gedaan? Dan estava tendo
el sonido del Señor Dios canando de hombre de aire fresco. Y el hombre y su esposa esconde para la presencia del Señor Dios, me de palunando de hombre. Ze hadden God horen lopen in de hof en toen had de man en de vrouw zich verscholen in de hof. Ja, is que me paanje kon aan de team besti patappen en bergwens eigenlijk notape uiteindelijk. Uiteindelijk had die kleding die ze hadden gemaakt om hun schaamte te bedekken, die hadden hun schaamte niet bedekt. Was dat een asconde? Maar ze gingen toch schuilen. Nou, dat in bergwens toch? Ze schaamden zich toch. Que me make-up no ayuda. Dus de opmakerij had hun niet geholpen. Nou, dat ding, hoor. Dan estaba de ti miedo, pues se nasconde. Sim, nou, dat die meerde toch in asconde. Ze waren bang, ze waren toch bang en ze gingen schuilen. Que kika e vestida representa es un Dios atrás. Wat vertegenwoordigt het kledij dat God heeft gemaakt. Die vestida de Dios, tremendo, oké. Dat vertegenwoordigt de gerechtigheid van God. Oké, dus gewoon is die principe de mente. Nu hebben we het principe in gedachten. Hoe vesti not ayuda en make-up not ayuda. Dat het kledij aan niks helpt en de make-up, de opmakerij ook niets helpt. Je panja kom? Panja kuna mesa trata batanan iniquidad. Oké. De kledij dat ze zelf hadden gemaakt was een zonde. Juist, oké. Banga de Genesis 34 nos not bij lezen, pero pues que bien lezen. We gaan naar Genesis 34. We gaan het niet lezen, maar je kan het wel opschrijven. Juist, en de nos bij lezen Genesis 35 un teco 4. Dan gaan we lezen Genesis 35, 1 tot en met 4. Juist. Oké, quem que lezen? Wie wil het voor ons voorlezen? Dan waak ik zo de. We gaan kijken wat is gebeurd. Y ahora Dios avisa a Jacob, lanta, va y Betel, y queda viva Ayanan y trae un altar a Ayanan para Dios. Quien aparece nabo tempo kubot ahui paboruman Esaú. Ese Jacob avisa a gente de su casa y tú eres nan kutabata cerca de des así y Dios nan extranjero kutamei mei de bolso. Y purifica vosso mes y cambia vosso pan. Y la ganos lanta va y Betel y Ayanan lo traja un altar para Dios, que de a contestarme de el día de mi angustia. Y tabata kumi unda kumi abai. Así nan aduna Jacob tur Dios nan extranjero, unan tabatin y renchinan, utabata nanan ore. Y Jacob esconde nan bodi e palo de eik, utabata queda pegar com Siquem. 5. E nan asali, vai e el terror de Dios estava da riba, estatnan, utabata rond de nan e nan no perseguir e yunan de Jacob. Ok, bueno, reverse, vamos versículo 2 y nos sacan bij Anteco 4. We gaan terug, we gaan naar vers 2 en dan lopen we die door tot en met 4. Oké, dus dat in algum coisa yunan die pueblo aqui mestras. Dus er waren bepaalde dingen dat de kinderen van deze volk moesten doen. Kiko na mestras. Wat moesten ze doen? Oké, maar tende dessa si di Kiko? Dios não estrangeiro, estava da Oké, na mestra desse si de Dios een estrangeiro, estava também meio de nan Kiko mas. Ik heb gehoord dat ze de afgoden moeten vernietigen. Ja, en wat nog meer? Oké, maar tende purificar na mes Kiko mas. Cambian paien tremendo. Ze moesten hunzelf puur maken en hun kledij veranderen. Oké, dus dan dat een paar dias van voor een consagratie. Ze hadden een paar dingen te doen om zich te kunnen consagreren. Wat is consagreren?
Heilig. Heilig maken. Heilig. Heilig te maken. Ja. No, Consecrate himself. yes. Dat dat stuk had ik ook al. ja, Oké, kom weer erop zo. juist. Oké, dus even aan voor het toppen Dios back. Dus om God terug te kunnen ontmoeten, Dan is er dera e Dios non straniero. ze moesten de afgoden begraven. En to kwata wat e Dios non straniero kunanta ting ribanan. Welke afgoden hadden ze bij zich? Op zich? Sieraden, porta? Misschien de sieraden? Oké, qual versículo trove de dizer? In welke Bijbeltekst kunnen we dat vinden? Vers 4. Oké, que divisa? In vers As fina na do na Jacob tur e Dios nang straero kunan tabating i renchi nang kutabata na nang oreia i Jacob as kone nang baudi e palo di eik kutabata ke da pegar ku Sikim. Dios non straniero, i rinci andambe. Oké? afgoderijen en de ringen ook. Oké. Dus, nou, no por avançar. Dus we kunnen niet vooruit gaan. Oké, a palavra, nossa Sandra, é a palavra consagrada toewijding. Oh ja, toewijden, ja. Oké, tremendo. Sim, dus não me será dele, sim. Dank u. Ok, dus não para avançar que a gente ante pergunta, tá, Yuri? Ze kunnen niet vooruit gaan met de ringen. En nu is de vraag. Waarom? Makiko. Quem pode saber de como não para avançar que a gente, Yuri? Não tá nada malo, toch? Wie kan me zeggen waarom ze niet verder kunnen gaan met hun oorbellen? Het is toch niks verkeerd? Het is een kleine ding. Het is tão coisa chiquito. É isso que men come, que men Steven, um pidarinho chiquito na midea de como. Maar broeder Steve, ik bedoel, het is maar een piepklein ringetje aan mijn vinger. Waarom niet? Um pida armband, of een baby, naski bij mijn naam gribaji. Het is een kleine armband met dat ze mijn naam daarop had geschreven sinds ik geboren was. Juist. Die kom in avançar, consagrar com a bestie, die kom. Waarom kan ik niet vooruit gaan en mezelf toewijden aan God met dat om? Oké, samen die de birundio. Amen. Oké. Abo tiene te bisa nos romano con nansi no te mire como un Dios. Het wordt net als een afgod. Er zijn mensen die zeggen dat hun het niet zien als een afgod. De bisa mintado ra regi de Steve Van Serious e mintado re. Broeder Steven, even serieus. Ik kan bij die ring niet aan mijn vinger. Que nós for bisa assim, né, Roma? Que nós for sim. Wat kunnen we daarover zeggen? Papi gomiro. Dios me explica para nos no adornar, para nos no dorna nos culpa, toch? Para nos culpa de templo. Oké. God zei dat we onze lichaam niet moeten versieren, toch? Want onze lichaam is de tempel van de Heilige Geest. No es eso. Cinco wat feunda e origen direnti asali. Oké, tremendo. Het gaat niet alleen daarom, maar ook moeten we kijken van waar het dragen van ringen of sieraden origineel is gekomen. Ja, tremendo. ¿Qué más? Tremendo punto. Dat is een heel goede punt. Wat nog meer? Oké, dan de Romano de pensa, no está avançando. Ok. Dios tra Adam ku ego na sua imagem e semelhança, Deus tra nam perfeito. Juist. No te Amen. ensinan taktik mesteri rente Deus lá ensinan. Anto ora nós estamos rente, nós estamos a Deus que nos nota completo, que nos nota conforme com lo que ele tra. Ja. Want God heeft Adam en Eva in zijn beeld, in zijn eigen beeld gemaakt. En ze waren volledig, compleet. En als we dan de sieraden gaan aandoen, dat is een teken dat we tegen God zeggen dat we niet compleet is. Dat zijn werk niet compleet was.
Okay, dus dan is er make up. Dus ze moesten zich opmaken. Okay, tremendo. Tremendo. Agora, vamos lá com coisa, vamos o carabo, na mesra pone body e palo de eik. Ze moesten hun sieraden en afgoden onder de eikenboom zetten. De outra palavra, na mesra dere boje palo. Met andere woorden, ze moesten daaronder begraven. Oké, dus orbo dera algo, wat bij busque weg. Als je iets hebt begraven, ga je het weer opgraven? Oké, dus dat significa que orbo dera un cos eta morto. Dus dat betekent als je iets heeft begraven, dat het dood is. Oké, vamos aqui princípio, Mateo 25. We gaan even de principes zien in Matteo 25. Yes, vamos bij versículo 4, 5. Vers 14 en 15. Ok, sim, e 17 com 18. Quem quer esse 4, 5? En 17 en 18. Yes. A mí quiere leer. Ok. Mateo 25, 4 de Q. 5. Oh, sim. Matthäus, Okay. Ajá. Matthäus 25, vers 14 en 15, die zegt: E da bisa pa sombra el reino de cielo ta maneira homem que trabalha hasi viaje pa terra leu. E quem a llama su esclavo nan e a entrega nan su propriedade. E na ela dona 5 talentos, na outro 2, e na outro 1, cada segundo sua capacidade. E depois ela vai assim viaje. E nome será essa? Sim, tá bom. Então, 17, 18. 17 com 18, tá? Sim. E deve ser de mesma maneira, é um que receber de 2 talentos não, a gana 2 mais. Mas é um que receber talento, a vai, a cova buraco de inteira e esconde a placa de seu chão. Dus kijk wel dera bojetera. Dus wat heeft hij begraven? É placa de seu chão. Placa de show. Que men ta normal kina de dera boitera, de tempo nan. Aí aqui que se usa bisa é palavra de Deus de maneira Normaal wat begraven. De woord van God zegt, Jezus zegt, de woord van God is net als een Tesouro escondido. Juist. Assim, amém. Een begraven schat. Correto. Men tava de tempo e botava da tanha e tesouro não escondi. In die tijd vond je de begraven, dat is schat, ja. Begraven schat. Juist, porque men botava tanha placa, cirade, coisas de ouro, plata. Je vond de zilver, de goud, alle waardevolle spullen, die werden begraven. Juist, want agora também é parábola de homem com bende turcos. Weet je nog die parabool van die man die alles had verkocht? Natuurlijk compra un terreno. Zodat hij een land goed kan kopen. Die kon ele bende turcos com terreno. Waarom had hij alles verkocht om die land goed te kopen? Dat hij een tesouro escondia. Ja, omdat hij wist dat was een verborgen schat daar. Toen is de soort dat daar ribatera. Waar was de schat? Boven op het land? Nou, boven Nee, onder in de grond. Juist, que me placa tava da ta dera boven Het geld was begraven onder het grond. Correcto. Dus, orba bom. Kika tari versículo 16. E é mesmo Mateus 25. Bij vers 16, Matthäus 25, wat zegt hij? Quem quer dizer? 16? Que colasse que te passa?
Wie wil het lezen? Wat is daar gebeurd? Recibió 5 talentos, ¿no? Mesora es un para recibir 5 talentos, ¿no? Abai a negociar con ¿no? Y haga 5 talentos más. Ok. Men, nós estamos princípio aqui, não. Que eigenlijk plata e ouro te worden usado como kiko. We krijgen hier een principe, eigenlijk de zilver en het goud. Waarvoor wordt die gebruikt? Juist. Placa, toch? Als geld. Is een kost AW. Si dembo banco. Kiko da mostra que botin bo país tin placa. Net als bij een bank, bij de bank, wat is de symbool dat je land geld bezit? Bara de ouro. Bara de oro. Goudstaven. Oh, pergunta. En nu is de vraag, Ik heb de great bocana com bara de oro na boca garganta. blijft het mooi als je met die goudstaven bij je, aan je hals loopt meehangen? Vai que miro vende com bara de oro na sua garganta da gama. Had je iemand gezien die loopt met een goudstaaf hangende aan zijn keel? Om het nek? Je que mira se siro, maar je que mira da gama isa. Ik heb nog nooit eerder gezien, maar nog iemand het hebben gezien, wil ik het graag weten. Oké. Dus Jacob lagadera e oro dire Dios falso na mas não mesmo word usar. Jacob had gezorgd dat de afgoden werden begraven, want ze mogen niet gebruikt worden. Okay. Nós agora com Aaron foi o pueblo tava na pia di Eseru di Horeb. We herinneren we ons nog, want toen Aaron met het volk van God bij de voet van de berg Herop waren. Exodo 33, não tinha de baile se aqui, bojes note. Exodus 33, hoe gaat het niet lezen? Je mag het opschrijven. Exodus 33. Iko Aaron bise pueblo. Wat had Aaron gezegd tegen het volk? Je bise nam. Was een aantal keer dat er een bise di oro. Wat had Aaron tegen hen gezegd? Want ze wilden een kalf van goud maken. Je dan bise se toch. Exodo 33, maar ons erbij kwijt toer. We gaan een gedeelte van Exodus 33 toch lezen. Oké. Vamos a un rato 34. No. Déjame va toch 32. Ik weet toch 32 voor mij. Oké. Obise di oro. Exodus 32, de gouden kalf. Oké, un romambo kwe versículo 2 y 3. Kan iemand vers 2 en 3 lezen van Exodus 32? Sí, yo recebo 4, 2 tegen 4. 2 tot en met 4. Juist. Oké, mag ik het lezen? Sí, allebei. Aaron nu zeide tot hen, rukt af de gouden oorsirellen die in uw oren, die in de oren uwer vrouwen, uwer zonen en uwer dochteren zijn, en breng ze tot mij. Toen het ganse volk de gouden oorsirellen af, die in hun oren waren, en zij brachten ze tot Aaron. Oké, wacht, ik moet de Himelandes hoor. En hij nam nu uit hun hand en hij bewierp het met een griffie en hij maakte een gegoten kalf daaruit. Oké. Zeiden zij, dit zijn uw goden Israël, die u uit Egypteland opgevoerd hebben. Okay. Éxodo 32, versículo 2 tegen 4. Dank u. Ok. Oro el pueblo a salir de Egipto. Nan abaiku
kosnegi toch? Nabij sieraden dan toch? Toen het volk van Israël, of toen het volk uit Israël uit Egypte was vertrokken, hadden ze sieraden meegenomen, toch? Mhm. En toen kwam meneer Sherwin en zo eeuwiging. Weet je nog wat broeder Sherwin net had gezegd? Het oorsprong. Juist. Dus Israëlieten aki aan je costumber aki voor die Egypto. De Israëlieten hadden deze gewoonten overgenomen van de Egyptenaren. In nos awet aan je Egypto aki voor die Babylonië spiritual aki. Wij krijgen deze Egypte uit de spirituele Babylonië. Ja, dus nos nos staan beter sali voor mundo cultura práctica na aki. En daarom gaan we ook uit het wereld met al deze praktijken. Juist, dus kita passen in Babylonië spiritual. Wat gebeurt nu met met de geestelijke Babylonië? Nang adaptature costumber pagano nang, die religion pagano. Ze hadden al de heidense gewoonten van de heidense religies geadopteerd. Na bise nang bachi Christian. Ze hadden hun christelijke mantel op. Ja, worden geïntroduceerd in ons toer, majorie die ons tambe te dingen connect. En daarna hadden ze in het volle geïntroduceerd. De meeste van ons allemaal hadden deze dingen. Juist. Maar oké. Dus ik costumbre bin voor die paganisme. Dus de gewoonte is gekomen uit de heidendom. Oké. Kiko Dios bisen aan de Exodus 33, versículo 4 tegen 6. Wat heeft God tegen hen gezegd in hoofdstuk 33, vers 4 tot en met 6? Sí, Exodus 33, 4 tegen 6. Exodus 33, vers 4 tot en met 6. Yeah, somebody? Sí, 4 tegen 6. Ora el pueblo atende el palabra, Cristo aquí na atene ro. Y undi na no avisti surprenda na. A sobra Señor avisa Moisés, visa eyunan de Israel, vosota un pueblo cabezura. Si mi abai mei dibo, si mi abai mei dibo, pa un momento so, lo mi a destruibo. Peseyanto, kita bo prenda nan for di bo curva. Palisaki komita pita bai hasi kubo. Asina eyunan ki Israel akita nan prenda nan banda di zero horep. Ok. Agora, dus ora na kita nan prenda nan, e pergunta de Bolivia trove, e come se kita prenda? Oké. Toen ze hun sieraden hadden afgenomen, nu komt de vraag weer, waarom moesten ze hun sieraden afdoen? Un cochiqui, un pidarenche, ta di con Dios visan kite. Het is toch iets kleins, een kleine ring, waarom zei de God tegen hun dat ze daaraf moeten doen? Ik in de werk om adoration, Steven. Wat heeft het te maken met mijn aanbidding, broeder Steven? Met ik adorar Dios gewoon, kom ik cadena na mi garganta. Ik vind dat ik gewoon God kan aanbidden met mijn ketting aan mijn hals. Met mira nada malo de coisi. Ik zie niks verkeerd erin. Pero ata Dios visan kitele. Maar God heeft tegen hun gezegd, haal het eraf. Die kon. Waarom? Dus ik had bon nasali voor die Egypto. Nasali voor Egypto. Want ze waren uit Egypte vertrokken. Die opi praktika na guna sali kune voor Egypto. En een van de vele praktijken die ze mee hadden genomen vanuit Egypte. Tabata e praktika aki die joyas. Was de gewoonte van juwelen. Juist. Zit er die ancora, wat de hoop in aan tafel zit er
Dat was één van de velen. Juist. Oké. Agora, Nu, logo bisami pero Steven contaco Ezequiel 28:3. je zou me kunnen zeggen, broeder Steven, hoe zit het nu met Ezekiel? Hoeveel? 28:3. 28, vers 13. Juist. Que nós temos ideia. Mais rápido. Wat lezen we daar? Bij kan het niet maar rápido ook, ja, ons het maar op je tempo, mas. Laten we een beetje doorstappen. Dan nemen we niet zoveel tijd in beslag. Oké, Ezequiel 28:3. Ezekiel 28, vers 13. Tem que ler rapidamente, pessoal. Wie wil het lezen? 28:3. Que capaz aqui, não? Somebody? Ezequiel 28:3. Nou, dat is parse, maar net een contradictie aqui, não? Het lijkt alsof er tegenstrijdige dingen zijn hier. Oké. Sim. Voltava na Eden, em hofe de Deus. Voltava a adornar com tudo sorto de pedra preciosa, rubi, topázio e diamante, berilo, ônix e jaspe, safiro, turquesa e esmeralda. E é obra de arte e boa montura não, e bons carnir não, dava de ouro. Viva Edia com o awardo crea, né? Awardo prepara. Ok. Mas aqui, o Ine de bisavo, pero, ma compreendevo, brother. Hermana, ma compreendevo, bombom. Maar hier kan iemand tegen je zeggen van broeder en zuster, ik heb je begrepen, ik heb je heel goed begrepen. Ja, ma compreendevo, bom, pero, contato Ezequiel 28:3. Dus ik heb je helemaal goed begrepen, maar hoe zit het dan met Ezekiel, hoofdstuk 28, vers 13? Aqui nada tem que nós deu ook. En nu zet het ons in de hoek. Ja, que nada dalbum tekst mandava o banco legal ver sinta quieto. Met deze tekst kunnen ze je naar de bank sturen, dat je heel stil op de bank gaat zitten. Bisavo nada drumi guardava gewoon legal explica tudo o que vai explicar. Ze kunnen met deze tekst gewoon liggen, laat je alles uitleggen wat je uit te leggen hebt. Ja, is. En esperando dalbo Ezequiel 28 mandava ver sinta. En daarna mappen ze je met Ezekiel 28, 13, zodat je even op de bank kan zitten. Que papi comigo, man. Sabe de ponto aí? Que vai dizer? Praat tegen me. Eu fico compreendendo. De quem não está papeando aqui, não? Ok, sabe de. Quem estava ter personagem com a orbe, escultura, olha, não, que pedra preciosa. Okay. Je moet begrijpen over wie ze hier het hebben. Wie is die personage met al deze sieraden en waardevolle edelstenen aan hem? Okay. Lucifer. Lucifer, ok. Que mais? Quem tem ponto? Ze zeggen Lucifer, wie meer heeft een punt? Nada, algo que tekst. Ze hebben je die tekst voor je neus of onder je neus gewreven. Ja. Wat ga je nu zeggen? Over wie hebben ze het hier? Kiko wat daar ze como estudante de Bijbel. Kiko wat contestar. Wat ga je doen als Bijbelstuderende? Wat voor antwoord ga je geven? Pero a palavra de Deus mesmo disse que Deus cria Lucifer foi de pedra preciosa na aqui. Bijbel não está contradictação isso. De woord van God zegt dat God Lucifer heeft gemaakt vanuit deze edelstenen. De Bijbel spreekt zich niet tegen, zegt de zuster. Que mais? Steven. Sí. A mí no sabe sobre my buyback, então me tá por bawak. Para mim por compreender mami, pastor, lo que Sandra me soube é verdade, opi importante. Pero ora me vai na 12
Esta brisa, guarda. Jesús atrove a palavra do Senhor allega nami bisando yudi hende lanta lamentação para rei de Tiro e Bise assim o Senhor Deus tabisa botava tinha seio também esta papi ora que di hende toch Eigenlijk, dan diz para mim de rápido. Dus het kwedi e rei, dat die een Juist. karakteristica van Satanas. Satanás juist Om even kort door de bocht te nemen. Het is, het Bijbel praat hier, vers 1 heeft het hier, als die heeft de koning genomen die ook de karaktertrekken hadden, net als die van Satan. Juist. Zie je, Nella? sim mas compreender pastor porque sei mesmo estava também também com hopi bia kasi tu via e kon ek te kos nog te bini eigenlijk die kos die hende no te bini die Dios te kos die Dios Ik heb het begrepen, want deze dingen komen altijd van mens, niet van God. Oké. Per il punto da Dios tra Lucifer. Maar de punt is, God heeft Lucifer geschapen. De eerste cultuur montura ng aki was eigenlijk piedra preciosa ng aki. En God heeft hem geschapen met al deze edelstenen. Oké. Pero rapidamente, no sé qué versículo 17. Maar nu, heel snel pakken we vers 17. So, no tiene nada malo que oro riba su mes. Er is niks verkeerd met goud op zichzelf. Ni tampoco e plata. En ook niet zilver. Oké, nada bom riba su mes. De mineral, een piedra, een precioso de Dios atrás. Ze zijn goed op zichzelf. Ze zijn edelstenen. Si nos va a placa. Placa te malo. Als we vandaag kijken naar geld, is geld slecht? Het is niet toch? Of nos te cobra-uitkering, pensioen, whatever. We moeten werken of we hebben een pensioen of een uitkering, wat dan ook. Dus mi poco een tekst que we zou placa de raiz de tool maldad. Kan ik een tekst pakken dat zegt dat goud placa. Dat geld het wortel van alle slechte dingen zijn? Of slechtheid zijn? Juist. Mi poco een tekst, pero eigenlijk in het klopt zo. Dat amor per placa de raiz de tool maldad. Ik kan een tekst pakken, maar eigenlijk de liefde voor geld is de wortel van alle kwaad. No hay placa. Si malo pa ya placa también está pica. Juist. Pero ese también turco se para sobre babutele delante de Dios. Juist. Het gaat hier om de liefde van God. En er werd gezegd, ja, als je slechte dingen doet om aan de geld te komen, dat is ook zonde. Ja. Omdat je het voor God heeft gezet. Men wat de placa te malo riba sumes. Geld is op zichzelf niet verkeerd. Niet slecht. Oro riba sumes no te malo. Goud op zichzelf is ook niet slecht. Oké, versículo 17. Vers 17. O corazón abira orgulloso. Uw hart is hoogmoedig geworden. Ja, ik wil zeggen gewoon naar Hollands. Trots was uw hart op uw schoonheid. Met uw luister hebt gij ook uw wijsheid teniet doen gaan. Ter aarde wierp ik u neer en maakt u tot een schouwspel voor koningen, om met leedvermaak naar u te zien. Oké. Dus é boniteza. Kika é boniteza a causa. Wat heeft de schoonheid nu veroorzaakt? La bira? Orgulloso. Hij is nu ijdel geworden, trots geworden. Lucifer in spiel. Nu begint Lucifer in de spiegel te kijken. Wat mi montura. Oh, kijk. Wat is zo simpel. Wat aan me. Juist. Esse bom Sherwin, você sei nós também bem las dos. Nós também dois de igreja de Deus de coi.
En die zegt van, kijk naar Jezus, die is simpel, maar kijk naar mij. Nou, dat is goed, Sherwin. In les 2 gaan we daarin duiken. Oké, bom. Sherwin, ik moet kan die laten. Heel goed, Sherwin begint voorop te lopen. Juist. Hobby bom, Sherwin. Hobby bom. Heel goed. Dus, kita passen, dan kom je ze Cynthia Mas. Dus Lucifer begint zich meer te voelen. Oro, koos na ita, pone ke heen, dan kom je ze Cynthia Mas. De goud en die soort dingen laten mensen zich meer voelen dan een andere. Of mas kunanta. Of meer dan ze zijn. Ja, is het algo pa? Dus mi de sinti mi contento me nemita. Meste algo pa. Weet je, ik voel me niet blij zoals ik ben. Ik moet iets hebben om me meer te voelen. Beter te voelen dan een andere. Oké, pauze. Pauze. Si Dios sao, pues que es un problema para el ser humano. Als God nu weet dat dit een probleem is voor de mensdom. Puede que Dios lo quiero para el ser humano tin esa que na riveje? Denk je dat God dan het goed zou vinden? Of dat God wil dat de mens die sieraden aan hebben? Pregunta dat. Dat is een vraag. Juist. Somos dit is un texto. Déjame waxi met een eerste in mente. Het is ook orgulloso na lo no hereda. Het antwoord is nee. En er is een tekst, ik probeer het nu te vinden, die zegt van de hoogmoedigen zouden eeuwig leven niet erven. Juist. Mi aan je tekst met de. Déjame wax. Mi aan je tekst met de met de bimwake. Déjame wax. Kora zit het ding. Revelación. Pero contar, met de bingo ne back. De bingo è orgulloso na. Het is een comité, wij pensemos met de bingo ne back. Ok, dus de otra palabra es cosa de lanta nos orgullo, Dios, yo es que guante, kuya bo. Al die sieraden die maken ons trots, hoogmoedig. En juist dat wil God niet hebben. Juist, in de hemel. Zo te aaien ons erbij, toch? Ja, want daar gaan we. Je kan aan celestiaal. We gaan naar de hemelse Kanaan. Juist, en toen we mira die con Dios visa el pueblo pa quite con ahí, zo dat tingu driente terra primiti. Zie je waarom God de volk heeft gezegd om die dingen weg te halen, omdat ze in het beloofde land zou moeten komen? Wacht, zo samen en je tekst gewoon voor met Corinthië, wat is samen? 1 Corintios 6:10. 6:10, hermana, ¿qué te visa? Sí, la conozco. Bij Habri even, maar je bestuur bij YouTube. Het is een not thieves. Ik hoop dat ik dat dan net ook. Maar ik heb bestuur. Oké, nou. Nou, met die zo'n chances in. Oké. 1 Corintios 1 Corinthians 6, vers 13. O posso no saco é injusto não no hereda o reino de Deus, no larga não ganha bolso, ni fornicador, ni adorador de Deus falso, ni adúltero, ni não afeminado, ni homossexual, ni ladrão, ni não colos pa placa, ni burache, ni blasfemador, ni estafador, no hereda o reino de Deus. Man bisa acabar. Juist, entonces tiene un tamaño que debe ser orgulloso, ¿no? Corre qua, pero con tal. Ja, no está wakker. Juist. Oké, dus ik pregunta tavo, mi hermano. En die is de vraag. Dios abora Adam Soreya. Had God een sieraad gaat in Adamse oor gemaakt?
Corte, din chiquito, después que la cabitra que me sini, formé, Toen God Adam, wie, Adam of Eva? Adam. Adam heel mooi had gevormd, had hij dan een gaatje in de oor geboord. Ja. Dus het is oké, Adam que de zuiver pero e falta um buraco de orelha. Had God gezegd van Adam is perfect gebleven, maar die ontbreekt een gat bij die oor. Hallo Bij vida die ko. oorlel. Hallo vida e boron orelha aqui. Ik heb vergeten een gaatje te maken bij die oorlel. Ok. Ok. Agora, Deus atraende com dois buracos dentro da niche. God heeft de mens geschapen met 2 gaten in de neus. Aqui não tá. Waarvoor zijn ze? Horen. O Om te boleto, ruiken. que mais quase? Foi de dois buracos, né? Wat meer kunnen we doen met deze 2 neusgaten? De Snuiten. Dat ook was de holen zo. olha, supla. Olha que o supla, snuiten toch? Sim, também. Ruiken en snuiten. Juist, nós podemos essa hala roceia dentro, hala ding. Inademen. Então, Snuiven. ok, anterior Deus traz buraco grande, meio, caminho nós temos comida. We hebben ook een grotere gaten in het midden dat we eten erin stoppen. Depois, para nós escutar outro via Zoom, que Deus traz? Om elkaar te kunnen horen vanuit Korea. wat heeft God gedaan, gemaakt. Horen. Ora, ela traz. Horen. A orelha será, né? Ela Hij traz heeft dois geen buracos rechte dentro. oor gemaakt met een gat erin. Agora, para nós mira outro, ela traz dois buracos chiquitos aí. Ogen. Vale o ovo dentro. En Om te kunnen zien. om elkaar te kunnen zien had God 2 kleine gaatjes gemaakt in de ogen. Juist. E assim eu bewaak outro gaatjes na mas. Zo Não kunnen funciona. we de andere gaten zien met hun functie. Juist. Pero de com Deus não atrai orelha com e buraco dentro. É melhor. Oorlel. Juist. De com entrar buraco dentro. En waarom had God geen gaatje gemaakt in de oorlel? Dus waarom me bora minha orelha? Wanneer ik mijn oorlel doorprikt, E te visando, Senhor, balubida ko. Lá me mostrava como te vai trazer. dan zeg ik, Heer, bent wat vergeten bij het schapen van de mens. Ik laat je zien hoe je het had moeten doen. Juist. Nós está compreendendo onde nós estávamos em Hochimiruan. Zien we broeders waar we nu vanavond staan? Dus nós cada of toerende com bororeia, te visando, Senhor, balubida kos. En ieder die de oorlel gaat doorprikken, die zegt tegen God, Heer, u heeft wat vergeten bij het schapen van de mens. Juist. Laat me boren minha orelha zo. Sim. Laat me een gat bij mijn oorlel doorprikken, want ja. Ja, balubida kos. Dus me também mostrar. Vamos lá com. Je hebt wat vergeten, ik laat je het zien. Vamos lá com nossa Nancy. Ja, en laten we gaan kijken hoe we geboren. Oké, rapidamente. Job capítulo 1:21. Job 1, vers 21. Vamos lá com nossa Nancy, rente na nossa orelha of cadeia of algo. We gaan kijken of we geboren worden met de ring in onze vinger of een ketting om onze hals. 1:21. Job 1, vers 21. Ela visa, su nu mi asali for de barriga de mi mama y su nu lo mi volve ena. Señor Aduna y Señor Akita, bendicionado sea el nombre del Señor. Juist. Wanneer is nu, man? Dan sale corrente. Want een poco corrente. We zijn bloot geboren. We zijn niet geboren met de ring aan onze vinger. En we gaan ook niet dood of worden begraven met de ring aan onze vinger. Oké, mirando que hora bij. Aangezien dat de tijd voorbij is gegaan. Oké, we que ronde Afrika. Ik wil het hierbij laten. Oké, dus ben ons bij mas diep. Oké, dus we studie ergens santuario connectar con.
In een andere les zullen we dieper gaan door door de heiligdom te bestuderen, samengaan met dit. Juist, en toch, persoon na princípio, dat in Roman kabisa ko, ito bombisa, In het begin had iemand gezegd, ja, het was ook goed gezegd, unanta reconocer, o, isnago no te bisti renchi ku hoyas kuko, dat de mensen die geen sieraden en oorringen dragen werden erkend. fácil bo bisa ta adventista nanda. Dat je, vroeger, dat je makkelijk kan zeggen, die zijn Adventisten. Pero no ta adventista so, besomba ting cierto pentecostal tampoco no te bisti renchi. Het ligt niet alleen dat, nee, kijk eens. Niet alleen Adventisten dragen geen sieraden, maar er zijn ook een bepaalde groep Pentecostalen die geen sieraden dragen. Pero Steven, mita bata que me andi ku ehene nan ku nosa, Sí, Nanta sí. mira no so bibia anto pasobra nanta mira sin renchi oreya nanta bisa nanta sali pun trabu ta adventista ba mira. Sí, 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 sí. No, mi sa, se ne bisa, bisa bom. Juist, Broeder Steven, ja. Dat de juist, mensen die je zag en die zag je geen met sieraden, die vraag van, oh, ben je een zevendagse Adventist geworden? juist. Pero lo que me comenta que ting cierto grupo tampoco no te bisti renchi. Wat ik wil zeggen is dat er zijn andere groepen die ook geen sieraden dragen. Juist. Y también anta tinha dress reform también. En ze hebben ook de restreform, Juist. de Zo het reformeerde biblico. kledingdracht. Yes. Zo het biblico. Abo. Want dat is bijbels. Oké, abo. Dus, nós temos bij een tiki mas diep. Dus we moeten nog dieper induiken. Para nós compreender que é mais allá que simplesmente identificar-me como adventista. Dan, dat we kunnen begrijpen dat het dieper gaat dan alleen maar te identificeren als een zevendagse Adventist. So, eu tenho que identificar-me como filho de Deus. Want het moet me gaan identificeren als Gods kind. E que te preparar para esse reino celestial. En eentje die zich aan het voorbereiden bent voor de hemelse koninkrijk. Juist. Maar mirando, se nós também estuda. Juist, heb je dat gezien? En dat gaan we bestuderen. Juist. Oké, vamos clausurar com Levítico 19:28. We gaan afsluiten met Leviticus 19:28. Sim. Então, nós vamos ver essa parte que nós vamos de corta, dos piercing. Dus we pakken alleen maar de gedeelte van de piercing. Juist. Então, depois nós também seguimos com tatuagem, etc. En dan later zullen we gaan over tatoeëren en dergelijke. Oké. Dus het visa er não há assim nenhum. Que te visa? Algum? Não há assim algum cortar. Het visa não há assim nenhum cortar, não was curva. En het zegt van, gij zult geen insnijdingen voor wacht even hoor, kan ik zien. Dat was curva para morto, ni tatua, nenhum, que men nenhum, ni sequer. Gij zult geen insnijdingen voor een dode in uw lichaam maken en geen tekens in uw huid laten prikken. Juist, dus amita Senhor. Want ik ben de Heere. Ja, en sequer é cara de voiu na bobraça. Dus zelfs niet eens de gezicht van jouw kind op je arm. In nome de mi casa na mi chest. En of de naam van mijn man of vrouw op mijn borst. Ja, isso ja. Se ele demo ignorância, tempo da de mundo to outra coisa. Als je het had gedaan in je onwetendheid toen je in de wereld was, dat is iets anders. Ja, espero agora que sim, Senhor, como conhecer Senhor tá outro assunto. Maar nu dat je God heeft leren kennen, is een andere zaak.
Juist. Dus awaki si, awaki Dios papi kunops, hè? Dus nu praat God tegen ons. Juist. Lo que was in pasado, te pasado. Wat je in het verleden had gedaan, is in het verleden. Pero ahora Dios se llama nos como criatura nan novo. Maar vandaag heeft God ons geroepen als een nieuwe schepsel. Oké. Dus, no zijn je principio oude. Dus zodoende hadden we vandaag de principe gekregen. Oké. Y no se comprende así na leo. En we hebben tot zover begrepen. O e origen de joyas tiene ver con paganismo. Dat de oorsprong van juwelen heeft te maken met heidendom. Oké. Tatuaje también. Prikken ook, tatoeëren ook. Piercing ook. Piercing ook. Y adorno de su totalidad de curva. En versiering in zijn totaliteit van het lichaam. Juist. Y doctor abin después de picar. Dat allemaal is gekomen na de zon. En de une Dios que iba nos back. En waar wil God ons terugbrengen? En su imagen y semejanza. In zijn eigen beeld. Dus según onze travel in Babylonia. Naarmate we in Babylonie had gereden. Gewandeld, zo, ja. Ja. En toen was het een mal habito di come. We hadden de slechte gewoonte van eten. En muziek naar die mundo. We hadden dus slechte gewoonte om te luisteren naar de wereldse muziek. Sinjansen aan falso di Babylonia. Leren de slechte lering. De Babylonse lering. Het dia falso di adoración, ja domingo. De valse dag van aanbidding, de zondag. Juist, en toen según ons te bayendo bekken ook, zo Dios wordt te sacanos van Babylonia. En naarmate we teruggaan, want God is ons nu uit Babylonie aan het halen. Dawo está quitando, tú reconoces, y música, y adoración falso, y joyas, tú reconoces, Dios está quitando. Nu haal ze al die slechte dingen van ons. De huwelijk, de muziek, de juwelen bedoel ik, de muziek. Alles, juist. Ja, alle slechte dingen. Pues Dios que presentamos como su bruid perfecto. Sin defectos, sin manchas, sin ploys, sin nada parecido. Waar God wil ons presenteren als zijn bruid zonder vlekken. En su imagen en semejanza. In zijn eigen beeld. Tremendo. Que me habe noche. 10 preguntas aan así na leo. Riba lo que no se trata, pues nos podemos clausura. Zijn er vragen aan de hand van wat we hadden behandeld vanavond, dan kunnen we afsluiten. Sí, uma observação me tem, Steven. Yes. In Éxodo 21, versículo 6. Ik heb een opmerking in Exodus 25, 26. Sí, it explica que ora escravo que era queda, seca su chão. Het legt uit wanneer een slaaf bij zijn slaven-eigenaar wil blijven. Estava bijna e porta de casa de su chão. Dan gaat hij bij de deur van die slavenhouder. Anto estava lagi bora su orelha na kozijn de e porta. En dan wordt zijn oor ingesneden bij het kozijn van de deur. Juist. Anto, assim estava delante de Westna of delante de Deus. En zo kon hij ze voor de rechten voor God brengen. Sim. Então, we botamira ora nos laga bora nos mes. Zo kunnen we het zien vandaag wanneer we ons laten insnijden.
Nos tabira esclavo voluntario de Satanás. Worden we vrijwillig slaaf van de Satan. E parte e me queira contribuir. Tremendo. Die stuk wil ik bijdragen. Ja, is tremendo, tremendo. Dank je, Roman Sotis. Het One, de tremendo. De nostra Lieve, mag ik wat zeggen? Jazeker. Aan de hand van wat zuster Sotis heeft gezegd. Nou, ik word heel verdrietig om. Want dan vanaf dat een kind is geboren, dan wordt het door de ouders een slaaf van de duivel gemaakt. Ja. Ik dank God, ik wil God bedanken. Als het mag, een klein ding zeggen. Ik ben niet doorgeboord, mijn kinderen ook niet. Mijn ouders waren geen christenen, maar ze hadden wel van een bepaalde denominatie gehoord over het boren. Want ze zeggen, nee, ze zei een kind, jullie zijn geitenvolk, jullie dragen geen ringen. En toen had die kind van 10 jaar mijn moeder uitgelegd waarom wij als Adventisten deden. Mijn moeder was nog geen Adventist. En toen ik moest geboren, mijn moeder vroeg God om een meisje, om vrede te brengen in het familie. En als het een meisje is, zal zij het meisje intact houden, zoals God haar het heeft gegeven. En toen werd ik geboren en intact gehouden en ben intact gebleven. Amen. Juist. Dus, Peter Grace, tu Roman, join nou in nootje. Ik wil ieder bedanken die vanavond heeft meegedaan. Juist, sowieso het daar in Curaçao. En sowieso in de middag op Curaçao. Juist, kijk, meneer Sebizawoi, het hoop iwa esa kita estudio nanko masha tempo benota tende nan meer zone voor die nunca minda. Zoals we net had gezegd, dit zijn Bijbelse studien die je al de hele tijd nergens hoort klinken. Ik zeg, ja, beter zeggen, bijna nergens. Miobisa kasi ningun camino. Juist, zo 10 romanen de trecesi. Er zijn bepaalde die het wel brengen. Juist, pero nante parte die enseñanza, die evangelie que nos predica. Deze Bijbelstudies, ze zijn deel van de evangelie die we verkondigen. Probi bem nos nota touch não, mas nós que pende bautizar, mas nós te pensa assim, nós três estudio aqui, te mei que assim apsida Cristo. Vaak zeggen we raken deze studie niet, want als we willen dat die persoon gaat dopen, want we zijn bang als we deze studie aanraken dat ze niet dopen. Dat is de gedachte daar van bepaalde mensen. Juist. Maar het is niet eigenlijk de realiteit? Nou, mensen het zien niet. Is het de realiteit zo? Nee, het moet niet zo zijn. Dus op se mes ene me se namorar de Jesus. Te pensei nessa studie de contexto de matrimonio. En zo is het, die persoon moet verliefd worden op Jezus. Ja, is zo verliefd que te entrega su corazón completo en Jesus. Zo verliefd dat die persoon zijn gehele hart aan Jezus overgeeft. Ja, is que men si wende a namorar de berre na Jesus. Als iemand waarlijk verliefd is op Jezus. Iedereen chiquinho tino distrobende die apsida Jesus. Die kleine ring die zou geen hindernis zijn om Jezus te aanvaarden. Ja, is oretende que o Bijbel de bisa, no, zwaai ko isso te suse que. Wanneer die hoort van dat de Bijbel zegt nee, geen ringen, dan gooit hij die ring weg, want die wil Jezus hebben. Nanos cinco ibegen, namorar, stima Cristo. Zo ver moeten we komen, verliefd worden, van Jezus houden. Ja, is capaz de se turcos para mitar com mi Cristo.
Ja, Kapaz. geschikt. Is geschikt? Nee, geschikt. Nou, de geschikte dan. Able. Oké. Ja. In staat zijn om alles te doen voor Jezus. Correct, Elvino, juist. Turcos pamita mi Cristo, mas cubida. Alles voor mij is met Jezus. Meer dan het leven is Hij voor mij. Juist. La conoscero con palabra de oración. Laten we afsluiten met gebed. Padre Santo, a noite nos agradecemos com bater esse estudo clássico aqui back na nossa memória. Vamos, Senhor, que nós não necessitamos nem algo chiquito delante de vos. Só de vir Deus. Senhor, promete nos 30 de Canaã celestial, porque arranca, quita turcos de Babilônia for de nós. Para chiqui que portar, para insignificante que por parte de nós vista, porque quite para nós por 30, Senhor, de mansión celestial. Senhor, a você sabe, nós te mire inocente, nós quizás não te mira nada malo de pidarete, de pida cadena, de pida armband. Pero, Senhor, a você conhece nosso coração, a você sabe que capaz de luz e verso coração, e porque permite-nos cielo caminhando de morto mais, dolor mais, lamento mais, tudo coisa não promete a passa, e te pensei, Senhor, não quer picar e repetir mais, e pensei, tudo o que tem de ver com picar o que quita, promete que nós poderíamos ter aí no celestial. Te pensei, ajuda-nos a compreender o princípio não aqui, com tapa malo, você bisa nos quite, tapa sombra, você estima nós, você bisa nos quite. Agora nós compreender essa que é noite, com o Espírito Santo por impressionar nos mente, e assim nós compreender a escritura, de luz, que a água te dona. Danke tata bendição a cada romano que subi, e esse não tem luta, com ornamento, com make-up, com tatuagem, etc., durante a vitória, riba e praticando isso, Senhor. Danke Deus, nós agradecemos em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. Yes. Stay tuned, Romana. Nós também de outra ocasião, me anuncia. Amen. Blijf bij, broeders en zussen. Ik zou het aankondigen voor een andere avond. Yes, morgen nós vamos profundamente dingen thema aqui. Wanneer we ons gaan verdiepen in deze thema. Yes, so stay tuned. Ja, stay tuned. Blijf on. Okay. Queda pendiente. Blessings. Okay. Tema yang Diyos kami Romana. Tot morgenavond. Waarbij nos diferente lugares de adoración. Vergeet niet aan verschillende plekken van aanbidding te gaan. Compartir con hermanos, predicar verdad presente. Sharen, delen met de anderen en de verkondigen van de hedense waarheid. No? Blessings. Blessings. Vergeet de recording te halen. Doei. Karma ja na iglesia Candela. Morgen bij het kerk. Vuur bij het kerk. Vuur morgen. Vuur. Ja. Wel zie. Vuur.